Heid, denken jou dat Sinterklaas in coronatijd wel komt? Hij is een oude kerel en hij kan ziek worden van corona. Hoe bedoel je dat? Als er een intocht is, komen alle banen en ouders en begint corona hard te verspreiden. Maar als Sinterklaas net komt, dan krijgen we geen cadeaus. Maar wij kunnen onderzoeken of Sinterklaas dit hier wel of net komt. Ja, we kunnen dat onderzoeken. Zo Heid, daar hebben we mooi voor elkaar. Top, hardkantoor, ontwerk. Als Sinterklaas bij de boot komt, dan moeten ze de plak waar hij aankomt van tevoren kleermeidje. Correct. En hij komt al over een paar dagen, dus dan mag er ekkel wat te zien wezen. Podium, reed vlierkleed, slingers. Laten we naar Haasta gaan. Daar komt er elk keer aan. Ja, Zocht al wat? nee, doosjes ervoor. Oh. En zocht nog wat? Ik zocht geen tari-dings. Hé, hoe zit het met die man bij die pil? Ja, hij doet wel heel erg stiekem. Wat doet hij daar? Nou, het is dit gewoon te pissen. Nee, je wordt in haast neertaret. Misschien komt de stoomboot stiekem jetter en is hij verkleid. Ja. Misschien is dat een stoomboot in vermomming. Daar passen toch alle cadeaus net in? En die dan? Ja, die is krut genoeg. Maar dat is gewoon de veerboot. Hier komen we dus net uit. Waarom naar de kaart? Hier komen Sint en zijn helpers altijd aan met zijn trein. Ja, dus we gaan naar je treinstation om te zien of er ekkel tariedings binnen. Goed idee, André. Ja. Nee, hier heb geen versiersels of oren tariedings. Wij zitten je op de verkeerde plakken. Ja, precies. Wij zoeken naar de plakken waar Sinterklaas alle jaren aankomt. Ja. Maar dit hier is alles oors. Wacht. Ik weet waar. Echt? Kom mee. Sint komt natuurlijk aan waar ze hem net verwacht je. Hier dus. Sorry Heid, hoe denk je jou dat Sint hier met zijn stoomboot kan komen? Ja, maar hij kan toch mij een surfplank door de sletten komen? Of maar je luchtballon? Heid, Huh? let het gaan. Maar, Doei Heid. maar Sint kan er wel landen bij een ufo? André, maar mij... Oké. Hoe komen we er nou achter of de Sint nou komt dit hier? En als er komt, in welk plak dat er dan komt? Ik weet het net meer. Hè? Een videobelletje. Ja, Oké. wat? De Sint belt us. De Sint zelf? Klik dan. Oh ja. Nou, goeie, Alfred en André. Sis, je bent een stelletje munten. Wat jij de Sinterklaas van zijn spionpiet? Je bent in geheim op onderzoek als ik wil commercieel dit hier. Nou, zo geheim wie dat nou, ik ben net nou. Maar maat je me net ongerust. Ik ben met mijn Piet al onderwijs. Ja, Maar ik verklap vanzelf net wel hoe commercieel. En ik neem vanzelf voor iedereen een presentje mee. Ja, hij komt, hij komt, die lieve goeie Zeg, Sint. André, Mijn nou. beste Sint, Mooi, ik heb wat vreemd. Wat? hey wat? Sis, de band in Friesland, die hebben vragen hoe Sinterklaas zich jullie vieren kan in deze coronatijd. Zo nemen vaak die vragen onder ziekje worden. Ja, dat kennen wij wel Heid. Ja, wis. Mooi, dat is afsprutsen. Ja. Ja. Nou, goeie, André en Alfred, liet onderzoekers. Dag Sinterklaas. Hoedje. Nou, hey, was dat voor geloord? Ja,
Een videobelletje! Oh, snel opnemen. Goeie André en Alfred, ik ben Fine uit Oerterp. Hoi, wat is die vraag die we onderzoeken, Matte? Nou, als Zwarte Pietertje komt die piepen uit uitdelen, komen ze er dichtbij uit, toch? Dat is weer Ja. Hoe kunnen we dan de piepen uit te krijgen zonder dat ze te dichtbij komen? Wel een zinnige vraag, net. Ja, dat kennen wij voor die onderzoekje, Fine. Oké, dank u wel, Ontjen. Doei. Ik ben nou Piet en doe André een lieds Famke. Maar ik ben toch net Liet en ik geen Famke. Maar ik ben toch echt net een echte Piet, André? Nou, ik ga hier een lang netje, mij een pepernoot erin. Geef een zin dat ik als Piet piepernoten on die jaan ken. Zonder dat ik dichtbij kom. Oké? Oké. Oké. Zo. Maar Heid, dit wordt het een eeuwigheid om een handje vol te krijgen. Jouw idee had geen zin. Hoezo? Er binnen strooipieten, die smieten piepernuten. Oh ja, dat is weer ja. Piepernuten moeten niet jong worden, gewoon smieten. Dat is het antwoord op de vraag van Fine. Probeer het maar eens. Nou, daar komen ze. Wow. Wow. Is dat alles? Oh, wo is meer? Ja, natuurlijk. Vallen meer. Oké. Wow. Oh, wow. Wow. Ja. Wow. Ja. Wow. Geweldig. Videobelletje. Videobelletje? Hoi, ik ben Arno uit Wergeer. Hoi, wat is die vraag die wij onderzoeken, Matte? Nou, als ik een tekening ha en ik kuch erop, dan komen er allerlei stukjes corona op en dan kan het ziek worden. Dat kan een probleem wezen. Dit kunnen we onderzoeken. Doei. Doei. Dit is mijn tekening voor Sinterklaas. En nou? Dit is een desinfecterende vloeistof. Dit je alle coronavirussen. Oké. Dit je, alle virussen je corona, Stop! Wat? Sjoch, nou was het die in haast. Oh, oeps, sorry. Maar, zo het echt positief, André. Wij gaan nog ontdutsen, daar staat de tekening net maar steken je mij een marker. Oh. Maar Arne, teken je gewoon mijn potleert en desinfecteer je dan. Dan kan je niet barren met de Sint. Maar mijn mooie tekening voor de Sint. Nou. Die vraag hebben we dan onderzocht. Nou, dit weer uw Sint-video. André, Oh, wie weet er nou dat de Sint komt? En hoe we veilig zie je daar kunnen vieren? mooi. Protte plezier. Van ons nu komt Sint. Ja. En door een keer. Dag. Onvallen. Vies je dit echt een leuke video? Op het Chilse YouTube kanaal kun je nog volle meer Frieske filmpjes zien.